Vaderland, Suriname is mijn vaderland, yeah. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Suriname is een heilig land, maar we doen wat toe onheilig staan. Zo pijnig man, maar de man is veilig staan. Even terug naar de basis. Wat is eigenlijk? Als jij, dit is kort, letterlijk kort. Werd ik gebeld door mijn schoon. Het is een staatsbezoek. De belangen van de kolonisator. Kulturu Open Mic. Uw verhaal vertellen? Bel of app naar 858-8943. Tot dan. Paars. Meneer Maku, kijkers, ik heet u van harte welkom. Ik groet jullie allemaal binnen en buitenland. De eerste wat me opvalt is paarse achtergrond achter u, meneer Maku. Hoe gaat het met u? Wel, goedemorgen, goedemiddag, goedenavond. Alle kijkers en luisteraars van Kulturu TV, nationaal en internationaal, Maku groet. We zijn hier weer bezig met een gloednieuwe aflevering op deze donderdag van 29 mei. En mooie woorden die zijn niet waar en ware woorden die zijn niet mooi. Waarin we dus gewoon de zaken brengen zoals de zaken zijn. Meneer Krishna, ik groet u ook. De directie van Kulturu TV, nationaal en internationaal, groet ik ook. Ik groet iedere Surinamer in binnen- en buitenland die zijn hart op de juiste plek heeft. Hebt u een heugelijk feit te vieren vandaag? Feliciteer ik u. Bent u ziek, wens ik u heel veel beterschap toe. In het bijzonder uw grootmoeder ook, meneer Krishna. Ja, dat ze heel gauw ouder wordt. Ja, ik heb begrepen dat ze in het ziekenhuis ligt. Heel veel sterkte met uw grootmoeder, dat ze weer lekker opknapt. En weer in jullie midden mag zijn. Ik doe van deze plaats uit ook een groet en een dringend verzoek aan onze lieve Heer voor beterschap. Ook voor mijn nicht Rut, die in het buitenland zit. Rut wordt gauw de oude missa. Ja, het is mijn nicht, maar ze is echt mijn bigissa. Ik groet verder ook mijn zus Judith in Spanje. En mijn broer John, ik heb er maar 2 hoor. Een broer en een zus alleen. Die groet ik ook. Ja, mijn broer John. En verder alle andere mensen. Bent u geslaagd? Heeft u rijbewijs behaald? Bent u jarig? Bent u weet ik hoeveel jaar getrouwd? Gefeliciteerd. Maar ook de mensen die een sterfgeval hebben, wil ik van harte condoleren. Ik condoleer u vanuit mijn hart. Ja? Dat God u bijstaat in deze zeer moeilijke tijden. Ik feliciteer daarna ook al de Surinamers die zich waardig hebben gedragen tijdens de verkiezingen. Op wat kleine incidentjes na hebben wij niet echt. Ik heb zoveel mensen, vrienden, kennissen bij de politie. En ik heb navraag gedaan. U weet, ik ben iemand die nooit dingen zomaar gaat zeggen. Zonder het niet geverifieerd te hebben. Natuurlijk waren er even misschien wat opstootjes en zo. Maar niet dat mensen elkaar te lijf zijn gegaan. Of smazoet dinsdrijf of weet ik wel. Ernstige misdrijven. Nee. Daarom het compliment richting de Surinaamse bevolking. Dat wij ons keurig hebben gedragen. En om terug te komen op uw vraag van hoe het met mij gaat. U ziet dat met Gods wil ben ik er. Zoals altijd. Voor Suriname en natuurlijk voor de Surinamers. Maku zal altijd Maku blijven. We kennen elkaar al een tijdje. Je ziet hoe ik ben. Gewoon normaal, dood eenvoudig. En dat zal ik ook blijven. Ja? Mij kunt u altijd bereiken voor een interview. Om wat dan ook met mij te delen. En wat ik ook weet, zal ik ook altijd met u delen. Want daar staat, mooie woorden zijn niet waar. En ware woorden, die zijn niet mooi voor. Jawel. Yes. Meneer Maku, Koshitaker, de NDP heeft een mooie samenwerking met heel wat partijen. We hebben ook de A20 die daarbij komt kijken. Jawel. Ik wil eerst bij de A20 beginnen. Hoe vindt u de A20 nog erbij, de samenwerking met NDP? Nou, eerlijk gezegd, ik ken meneer Rijmen al sinds mijn militaire periode. Ja, sinds de tijd als militair. Dus we kennen elkaar al zeker langer dan 30, 35 jaar. En niet omdat hij een beetje is komen samenwerken misschien met de
de NDP. Nee hoor, we hebben altijd een hele goede band gehad. Als die meneer eens is met wat, zei het gewoon. Als hij niet eens is met wat, zei het gewoon. Precies zoals hoe ik ben. En ik denk dat we daarom heel goed met elkaar kunnen babbelen. Het is hij komt altijd over als hij heel eerlijk is. Als dat heb ik hem altijd gekend. En ik denk dat Suriname in de toekomst veel meer vertrouwen zal hebben in A20 dan wat men tot nu toe getoond heeft. U weet, in elk proces moet je groeien. Dus ik denk dat dat ook, ik ben blij voor A20 dat ze dit keer binnen zijn gekomen. Want u weet, bij tijdens de vorige verkiezing was dat niet zo. Ze hadden het NIP niet gehaald, als ik me niet vergis. Maar ik ben blij dat ze binnen zijn gekomen. En ik weet zeker, ik hoef niet eens te zeggen, ik geef dat voordeel van de twijfel. Ik weet zeker dat ze toch wel een verschil, het verschil zullen maken. Samen met de NDP en samen met de overige 5 partijen. Want u weet, het zijn 6 partijen. Hè? Dus dat is wat ik te zeggen heb over A20. Ik draag ze een warm hart toe binnen de politiek. Ik heet ze welkom in de politieke arena, om het maar zo te zeggen. Toch? En ik weet, ik ben ervan overtuigd dat vanwege hun christelijke achtergrond. Ja, ik dacht vroeger ook van kerk en politiek gaan niet samen. Maar als ik kijk naar mijn eigen hoofdbestuurslid, meneer André Misikaba. En vele andere, meneer Monchi Atompai. En nog andere mensen binnen de NDP. Dan zie ik dat het toch wel kan. Toch? Dat kerk en politiek, geloof en politiek samen kunnen gaan. Alleen moet je het eerlijk bedrijven. Ik heb ook mijn twijfels over vakbond en politiek. Maar vele vakbondsleiders zijn nog niet zo ver om ook dat eerlijk te bedrijven. Vakbond en politiek gaan naar mijn mening niet samen. Maar ik hoop dat er vakbondsleiders kunnen zijn die mij anders kunnen overtuigen. Dat is wat ik te zeggen heb. Meneer Mako, de regering Santokki-Brunswijk heeft voor het volk van Suriname niet veel opgeleverd, niet veel gedaan. De mantak de Manjaan Pina. Maar we zien dan nog dat de president als beste nog het meest stemmen heeft gehaald. Nu gaan de boze tongen gaan rond dat de president gefraudeerd heeft. Dat is wat men zegt, hè. Ja. Maar ik wil weten van uw mening. Systeem bevallen uit, heel wat hertellingen, heel wat problemen op de verschillende stembureaus. Jawel. Volgens u heeft u misschien wat onderzoekingen gedaan, informatie gekregen? Jawel. Mag ik u misschien deze foto wijzen voordat de stroom uitviel? Ja? Dit is het beeld van Para, district Para. Ja? En een soortgelijk geval hadden we ook in Paramaribo. Dat de NDP al zeker zat op 24 zetels, zoveel. Voordat er plotseling stroomuitval was. De stroom valt uit. En raar hoe dat kan. Maar wanneer er weer stroom is. Dan zie je plotseling dat we gedropt zijn naar 18. En de VAP plotseling geklommen is naar 16 tot 17. En kijkt u hoe lang men bezig is te tellen. Heeft u gezien dat we echt, want die 20ste moest al lang binnen zijn. En meneer Krishna, een president die zo slecht gepresteerd heeft, met de beste wil van de wereld, zal ik niet geloven dat die 45.000 stemmen die hij claimt, dat die stemmen werkelijk betrouwbaar zijn, dat zoveel mensen op hem hebben gestemd. Meneer Santokki staat erom bekend om te liegen, te bedriegen, te manipuleren, te stelen, te roven. En kijkt u dat geval van oud-SLM-kantoor aan de Sofie Redmondstraat. Nu kan u de hele dag lang, u kan zelfs tot met uw auto in het gebouw gaan. De avond van de verkiezingen was daar plotseling hermetisch afgesloten met de zwaarste bewapening en allerlei toestanden. En dat gaat ons aan het denken zetten. Dat was ook het geval aan de commissaris Weten. Helemaal. Het zijn allemaal die haarden. U weet nog wanneer ik sprak over die verschillende haarden waar die Indiërs bezig waren met manipuleren. Wanneer er is gemanipuleerd maandenlang vanuit Suribet en dan mag men boos worden op Maku. Suribet, jullie hebben gemanipuleerd toch? Mensen werden opgeroepen. Uw ID-kaart is niet in orde en dit en dat, want als u geld heeft gewonnen,
ze liegen. Ze namen die mensen hun gegevens. En dan werden de gegevens opgeslagen. Ja, want plotseling, ja, dit van u is niet goed, dat van u is niet goed. Meneer, wanneer mensen dat, ik weet hoeveel mensen mij hiervoor gebeld hebben. De mensen die spelen op via hun telefoon, hun tablet. Meneer, het zijn duizenden, tienduizenden Surinamers die men zo gepakt heeft, maandenlang. Kijkt u even op hoeveel je komt. Ja? Meneer, stemkaarten zijn opgekocht. Ook daar heb je gegevens van die Surinamers. 350 US en 350 euro werd er neergeteld. Want die mannen hebben geld. Daar geen twijfel over. Nou, vooral drugsgeld. Ze hebben ontzettend veel geld. Ja? En dat is men nu bezig te strooien in de samenleving. Daarom ziet u, de president Santokhi doet er alles aan om de verkiezingsuitslag te brengen naar de VVV. Want ze weten dat ze Surinamers gaan kunnen van de verschillende politieke partijen gaan omkopen. Vooral de RR-mensen. Wil ik waarschuwen, verkoop jouw ziel niet aan deze oranje duivels. Want dat is wat deze mannen willen doen. En daarom ben ik blij dat meerdere partijen zijn gaan inzien dat wij in het belang van land en volk moeten gaan samenwerken. U zal, gelooft u me, met alle respect voor ex-president Venetiaan, hoor. Maar ik kan mij niet voorstellen dat meneer Venetiaan met zo'n, ja, laat me netjes blijven naar meneer Venetiaan. Als gewezen voorzitter, gewezen president, u bent nu erevoorzitter van de partij. U moet uw plaats wel kennen, hoor. Meneer Gregory Rusland is de voorzitter, u niet. U moet niet denken dat u elke keer die man de les kan komen voorlezen, want hij heeft dat niet gedaan toen u voorzitter was, toch? En andere erevoorzitters hebben dat niet met u gedaan, toch? Ja, toch? Pengel heeft dat niet gedaan. Aaron heeft dat niet gedaan. Maar zit er een reden daarachter dat hij samenwerking niet wil? Hij is bezig het plan van Santokhi uit te voeren om de NPS op een dwaalspoor te brengen om zich terug te trekken uit die aangekondigde samenwerking met de NDP en de andere partijen. Meneer, oude VAP alleen is een zaligmaker. Heeft u als individu de afgelopen 5 jaar een zalig gevoel gehad? Meneer Krishna, ik was afgelopen, wanneer was dat weer, woensdag nog? Nee, vandaag is donderdag, dinsdag. Was ik daar in Hotel Meritor. Weet u nou hoe lang in mijn bijna 61 jaar op deze wereld ik me weer blij heb gevoeld. Surinamer heb gevoeld. Ik die vibe kreeg, zag ervoor van, hé, dit is wat we nodig hebben in dit land, om dit land nu eens eindelijk vooruit te brengen. Meneer Krishna van Misdonja, daarom, ze man afloopt niet, mensen hoeven niet van me te houden. Ik denk echt niet eens meer aan mezelf. Niks wat deze man doet, zoals hoe ik nu hier zit, want ik word er niet voor betaald trouwens, u weet het. Kijk hoe lang, langer dan 5 jaar ben ik hiermee bezig. Ook toen mijn NDP-regering aan de macht was. Alleen hadden we niet zoveel social media kanalen als toen. Toen was het internet nog niet zo uitgebreid als nu. 6, 7 jaar geleden was ik ook zo bezig. Alleen via Limbo en andere radiostations belde ik om mijn ongezouten mening te geven. En u ziet het, met Gods wil heb ik het 5 jaar lang met vallen en opstaan. Met allerlei obstakels die deze regering op mijn weg heeft gezet. Ik ben zeker 3 keren opgesloten geweest. Allerlei toestanden. Hij heeft me van alles en nog wat beticht. Maar er is een God. Ik heb het niet voor de NDP gedaan. De NDP is toevallig mijn politieke partij. Maar ik heb het gedaan voor Suriname en de Surinamers. Hoe ik hier zit, meneer Krishna. Ik doe het ook voor u. Ook voor uw kinderen. Ik doe het niet alleen voor mijn kinderen en mijn kleinkinderen. Ik heb niet geleerd om zo te denken. Wie wijlen mijn vader Gilbert Gilly Edward MacDonald heeft gekend. Pamaku. Dat weet mij waarom ik zo ben. Precies zo was hij ook. Hij is jarenlang districtsraadvoorzitter geweest in Kommerwijnen. Vraagt u in Kommerwijnen aan de ouderen die hem nog kennen. Hij is in 2000 overleden.
Maar vraagt u aan de mensen die hem nog kennen, die nog in leven zijn. Dan gaat u horen. Hij was geen geweldige man, maar weet u wat hij wel was? Een man met zijn hart op de juiste plek voor land en volk. En ik ben zijn zoon, zijn jongste zoon. Waar hij ook is, zal hij misschien denken van, hé man, nooit meer bedenkt dat ik naam aan die man. Want gelooft u me, heel veel mensen hadden mij niet gezien als de opvolger van mijn vader binnen de familie. Maar weet u hoe ik ben? Ik heb geleerd van mijn vader om eerlijk te zijn, om oprecht te zijn. Ik ben niet goed hoor, want ik ben mens. Ik heb ook fouten. En daarom hindert het me. Wanneer ex-president Venetiaan, voor wie ik zoveel ontzag heb gehad en nog steeds heb, daarom ga ik niet afgeven op hem. Ik ga hem niet brutaliseren, maar ik moet hem wel de waarheid zeggen. Want dat heb ik geleerd. En je hoeft mensen niet uit te schelden of krachttermen te gebruiken voor dan ook. Nee. Maar je kan mensen wel op een nette manier bewijzen dat ze het recht niet aan hun zijde hebben. Wie is meneer Spong om af te komen geven op mijn voorzitter, mevrouw Jennifer Gerling-Simons? Meneer Spong mist die bevoegdheid. Wie is meneer Sunil Umrao Singh? Wat heeft hij betekend voor Suriname? Alleen maar te zitten kletsen met een 8 december gedonder. Ex-president Bouters is overleden, maar je moet kijken, zelfs meneer Venetiaan neemt meneer Bouters zijn naam meerdere keren in de mond. Willen we dat ontwikkeling hebben? Willen we op deze manier door blijven gaan in dit land? Hebben we niet door, meneer Venetiaan, dat dit ons nooit vooruit heeft gebracht? Het eng denken in hokjes, het eng denken van politieke stickers plakken op anderen alsof wij beter zijn. Want wanneer je zo doet, meneer Venetiaan, doet hij dit, dan gaat hij zeggen tenminste 3 op uw wijs. Want nu wijst u meneer Rusland aan als de boeman. Was uw periode beter? Het was ook niet vlekkeloos hoor, meneer Venetiaan. Toch? En dan meent u nu mevrouw Simons te moeten komen aanvallen alsof ze zo ongeschikt is. Meneer Venetiaan, toen u begon was u ook niet geschikt hoor. Iedereen heeft het moeten leren, u ook. Laat u mevrouw Simons het ook leren. Toch? Als u een werkelijke democraat bent. Ja, meneer Spong, meneer Doest, meneer Wim Bakker. Ja, meneer Ludwig Familier. Allerlei mensen die vragen ze, meneer Krishna, vragen ze wat ze ooit, behalve meneer Venetiaan, in het voordeel van het land hebben betekend. Ja? Ik ben wel eerlijk om te zeggen van, ai, waar ik meneer Venetiaan ontmoet, zal ik hem wel groeten. Geen van die anderen hoor. Nee, die anderen niet, echt niet. Meneer Venetiaan heeft tenminste iets betekend voor het land. En het volk. Die anderen niet. Wat heeft meneer Wim Bakker betekend? Hij was jarenlang directeur van het BOG. Volgens mij bijna 20 jaar lang reed hij een dienstvoertuig alsof het van hem was. 1 maal 24 uur. Ja, daar jullie door van Bim leveren voertuig een probleem. Mensen claimen dingen. Ze claimen ministeries. Ze claimen directoraten. Alsof het hun eigendom is. Is het BOG ervoor op vooruit gegaan? Toen meneer Bakker die raaddirecteur was. Dus mensen zijn niet eerlijk. Want om nu af te geven op anderen van de NDP, de NPS. Zijn eigen partij hoor. De NPS, de ABOP. Nu is ABOP plotseling niet meer goed. PL ook niet. Plotseling niet meer goed. A20, no boom. BEP, no boom. Snapt u? Ben jij dan goed? Ben jij alleen goed? Ik denk dat meneer Venetiaan liever kan zich liever gaan concentreren op andere dingen. Kijk, u bent al 89. Alle respect voor uw leeftijd. Maar u moet ervoor waken, want ik heb de comments op Facebook gezien. En als u zelf gaat kijken, gaat u zien, het is niet mals. En je hebt het uitgelokt. Want ik kan me niet voorstellen dat Santoki u voor het karretje spant. Het is weer dat ding van de VAP toch. Zij zelfs komen niet uit. Ze zetten altijd andere mensen in. Je moet ook kijken toch binnen de VAP. Heb je Jogi, Matura, Charman, Santoki, Gayadin. Maar wanneer pittige zaken, politieke zaken aan de orde zijn, dan treden zij terug. Dan zetten ze een paar politieke groentjes. Als meneer Cedric van Samson. Want je weet, die denkt dat hij de spot kan drijven met alles en iedereen. Maar de spot drijven over belangrijke, serieuze issues. Leg je zoden aan de dijk hoor. Snapt u? Kijk hoeveel heeft die meneer gekregen. Daarom hoop ik dat het systeem zal veranderen. Dat men ook gaat kijken van jij kan nummer 3 zijn op de lijst. Maar heb je maar 200 stemmen behaald. Dan ga je naar onderen.
Want wat about die man die op nummer 20 of 25 is, die 6000 stemmen gehaald heeft? Ja? Maar omdat jij nummer 3 of 4 bent, dan kom jij binnen en die andere man niet. Als het systeem eerlijk werkt, want we zijn bezig met een nieuw systeem, toch? Laat het systeem eerlijk werken. Ik ben ook voorstander dat we bij de volgende verkiezing zo ver kunnen zijn, zo volwassen kunnen zijn, om een verkiezingsautoriteit te hebben. Het moet losgekoppeld worden van de zittende regering dat zij de verkiezingen organiseren. Want daarom heeft deze president die chaos letterlijk gecreëerd. Meneer, het is controlled chaos. Gecontroleerde, georchestreerde chaos. En daar is de VAP super in. Geloven, ze zijn een keier in om chaos te organiseren. Ja, want men had gedacht dat het volk zou rebelleren en dat is er niet gelukt. En ik dank God daarvoor dat Assernan volk, een beetje populair gezegd heeft, dat de abde ede hoorde ede en ze zijn niet ingegaan daarop. En je moet kijken, steeds stuurt hij het daarop. Je komt uitleggen hoe blij je bent dat de mensen je zoveel stem hebben gegeven. Meneer Krishna, al die ongeregeldheden op verschillende stembureaus. U weet, u zal zeker ook het geluid gehoord hebben dat mensen met stembussen naar huis zijn gegaan. Meneer Krishna. Dekyu krabasi ano sheng, masapemba ano sheng, begadoti ano sheng, natampum fui ala. Maar hoe? Want er waren genoeg agenten, genoeg toezicht. Maar de sangasan. Op heel veel plekken was alles VAP. Op heel veel plekken waren zelfs, volgens mij, misschien ook, maar ik denk dat alleen de enige mensen die daar waren, op bepaalde plekken, die eerlijk waren, alleen de mensen van het OKB waren. Daarom heeft u nu gezien, plotseling 400 mensen dat ze bedankt hebben, heeft men nu ooit het volk laten zien hoeveel mensen mij weer in dienst heeft genomen. Maar ik hoorde er is ook een tekort aan mensen die zouden werken voor de stembureau. Maar mij heeft dat gecreëerd. Want meneer Krishna, wat ze hebben gedaan, die mensen die men zogenaamd heeft afgevoerd of die hebben bedankt, hebben echt goed geld ervoor gekregen. Men denkt dat we de dingen niet weten. We slapen niet. En ik neem die mensen niet kwalijk. Maar ik zeg alleen, we moeten gaan leren in dit land om niet mee te werken aan malversaties en corruptie. Om leren lopen contra, want geloof me meneer Krishna van mij de ja, wie is na 20 SRD, mi zeg ik no money VAP. Zoveel hou ik van mijn land. En dat is wat deze regering altijd gaat. Denkt u dat men het volk zomaar verarmd heeft de afgelopen 5 jaar? Men heeft dit plan al lang uit zitten werken. Van hoe gaan we ze tot op het laatste moment kunnen pakken. Het is gecontroleerde armoede. Om op het laatste moment te komen als Sinterklaas en fietsen en dit en dat. En eerst 800 SRD aan de studenten, daarna gelijk. RVI. 1000, ja, RVI. Maar zelfs de RVI, meneer Krishna, is weer een lening. Een van de zoveelste leningen van de regering Santokhi. U weet ondertussen dat ze veel meer hebben geleend in 5 jaar. Dan bouwt de regering in 10 jaar. Bouwt ze Amirali en bouwt ze Adin. 10 jaar. Maar het zijn die mensen die nog steeds kletsen de vorige regering. En nu, daar de mensen van vele andere politieke partijen, ze allemaal de rug toe hebben gekeerd. Want zij waren de enige grote afwezigen daar in de conference room van Meriator. En dat hindert ze, want Santokhi wil aanblijven zitten met zijn crew. Niet de Hindustan, de crew van Santokhi. Niet de VAP, de crew van Santokhi. Ik zeg het ook duidelijk hier bij Kulturu TV. Ik, Maku. Want eeuwig vindt men, ik hou niet van de Hindustan. Nee, ik hou niet van die slechte Hindustanen. Ik hou niet van die slechte VAP'ers, want ik heb zoveel vrienden en vriendinnen bij een VAP. En ik ga vrienden met ze blijven tot de dood. Want politiek zal ons nooit moeten scheiden. We mogen, we moeten in een democratie, in een oprechte democratie, mag je van mening verschillen. Mag je van politiek inzicht verschillen. Aan het eind van de dag moeten we wel ervoor zorgen dat we elkaar vinden. Dat de Boesman Brasa zegt. En weet je hoe mooi het was die avond? Mensen van de NPS in Brasa NDP en omgekeerd. Mensen van PL. Want ik heb toch zoveel keren
strak afgegeven op oom Paul Somoharjo. Maar die avond daar had ik zoiets van, hey, luister, we zijn allemaal Surinamers, let's forget about the past. Laten we vooruit kijken. Meneer Mako, historisch van, kijk, niemand had verwacht dat we een samenwerking zouden aangaan met de ABOP Oranje. Dus, hoe schrik je? Ook ik. Ja. U weet, ik hou ervan om de dingen eerlijk te zeggen, meneer Krishna. Zo ben ik en zo zal ik blijven. Maar toen ik begreep van laten wij dingen in landsbelang doen. En ik zag dat meneer Brunswijk daar op tijd was. En je zag dat hij bereid was mee te werken aan iets goeds. Moeten we dan het goede niet omarmen in het belang van land en volk? Snap je wat ik bedoel? Op straat wordt er wat anders gezegd. Dan wij tak van ja, Brunswijk, meneer Brunswijk had geen keus, want dus even maar naar oppositie. Maar sroto. Dat naar de Sansa de maar etaki. Ja, dat is wat men zegt, maar meneer Brunswijk kan hij naar coalitie ook doen aan meneer Santoki en dat toch als roto. Ja. Snap je dus? Ik vind dat weer een, kom niet aan mensen hun gedachtegang hoor, maar ik zou nooit zo denken. Snap je? Ik zeg, laten wij moeite maken om volwassen te gaan leren denken in de politiek tegenwoordig. Want dat mis ik. Even voor kijkers en luisteraars, ik neem even een slokje. Ja, meneer Krishna, we moeten niet bang zijn om groot te gaan denken. We moeten groot leren denken. Want het bekrompen denken, het kinderlijk blijven denken, het historisch blijven denken, het koloniaal blijven denken, het beperkt blijven denken, heeft ervoor gezorgd dat wij vanaf de onafhankelijkheid in 1975 over een paar maanden, 50 jaar lang, geen millimeter, nee, geen 100ste millimeter vooruit zijn gegaan. En stilstaan is geen optie, meneer. We hebben geen tijd meer om tijd te blijven verliezen met dit soort eng, bekrompen, hokjesachtig denkende personen. En daarom zeg ik nogmaals hoor, ik neem het ex-president Venetiaan, de erevoorzitter van de NPS, super kwalijk dat hij zo denkt. En mensen als meneer Spong, meneer Bakker, meneer Umrao Singh, meneer Doest, meneer Ludwig van Milieu, die kunnen liever hun mond houden. Ik wil bijna een ander woord gebruiken, maar ik zal netjes blijven. Ze moeten hun mond houden. Toch? Want wat hebben zij ooit gedaan in het belang van land en volk? Meneer Ludwig van Milieu is in de jaren 80 de absolute vertegenwoordiger geweest van de NDP daar in Nederland. Wat heeft hij ervan gebakken? Hij moet zijn mond houden. We moeten gaan leren om eerlijk en oprecht te zijn naar deze samenleving. Want dat is ons probleem hier in het land. Snap u? Wanneer het niet in ons straatje past, wanneer we niet erbij zijn, dat is niks goed. Want u moet kijken. De VAP. Eeuwig vinden ze dat mensen discrimineert en allerlei dingen. Meneer, gaat u op Facebook kijken. Ja? Dan gaat u bepaalde comments zien. U weet, ik hou ervan om de mensen gewoon te laten meekijken. Even kijken waar ik mijn bril heb gezet hoor. Wilop, sorry, is maar waarheid toch. Ja? Laat me het even voor u opzoeken hoor. Vanaf 25 mei in de vooravond zat FB vol van die hatelijke berichten. Hè? Ja, van blakke man dit en blakke man dat en kafri dit en kafri dat. Dan vraag ik me af van mijn God. Hoe eerlijk zijn bepaalde mensen altijd geweest? Ik kan me niet voorstellen dat men nog in die termen dacht, boy, meneer Krishna. Snapt u? Maar mevrouw Simon zei dat ze weer bij de IMF zal gaan om te lenen. Is dat zo, meneer Mako? Ze heeft die uitspraak gedaan. Ze heeft niet gezegd dat ze dat gaat doen. Ze heeft gezegd, indien het nodige zal er bijgesteld moet worden, zal er bij gepraat worden met het IMF. Maar dat wil niet zeggen dat mevrouw Simons heeft gezegd dat ze daar naartoe wil gaan. Want kijkt u, er zijn andere mogelijkheden. Meneer Santoki had toch gezegd hoeveel investeerders klaar stonden. Hij heeft zoveel opgeschept, zoveel gepocht over hoeveel investeerders klaar stonden, in de startblokken stonden. Meneer Bibes die nu weggevlucht is naar de OAS. Toch? Dus daarom zeg ik, mensen denken alleen maar aan zichzelf. Meneer Krishna, denkt u weer terug hoe deze man zo opschepte.
Hij beschikte over alle kennis, kunde en ervaring. En alles, ja toch? Ik heb een dreamteam klaarstaan dat later een screamteam bleek te zijn. Ja toch? We hebben een batterij aan deskundige ministers, meneer. We hebben nog nooit zulke incompetente ministers gehad als de afgelopen 5 jaar. We hebben nog nimmer in de geschiedenis van Suriname zulke incompetente DC's gehad. Liever gisteren dan vandaag dat de nieuwe president, de nieuwe regering, de oude ex-DC's weer van stal haalt. Want er zijn super bekwame jonge mannen en vrouwen daar die altijd bewezen hebben dat zij het kunnen. Waar nou, er kunnen misschien een paar nieuwe DC's komen, maar voor mijn part, als het gros uit die echt bekwame ex-DC's, want DC's worden benoemd voor het leven, en vele van de mensen zijn nog geen 60. En al zijn ze zelfs boven de 60, maar als ze nog jong, fit en vitaal zijn en ze het werk aan kunnen, wat belet je dan om die mensen weer aan het werk te zetten? Want meneer Krishna, Akondre Doti, Afisti, Eitini, de mensen zeggen het vaak ook een beetje, de mensen van het binnenland, Achobo, Morzu, ja toch? Ik schaam me voor Suriname wanneer ik zie dat buitenlanders in die vieze troep moeten lopen. Maar je hebt een minister die 5 jaar lang de begrotingsgelden gestolen heeft. Want als je niks ermee doet, als wij geen verandering zien binnen OW, 5 jaar lang is bijna geen enkele trends opgehaald, meneer Krishna. U rijdt ook overal toch, je ziet dat toch? Vooral in deze regentijd. Dat ziet u toch? Mensen en gerinste regenval is Suriname onder water. Is nu bezig de commissaris Weitenweg te asfalteren. Nu, Dat kan. daarmee je al weggestemd heeft. Want je moet kijken, het probleem van regering Santokki. Meneer Santokki wil niet geloven, erkennen, begrijpen, verstaan dat het volk hem heeft weggestemd. Dan komt hij met, ja, ik heb 45.000 stemmen. Meneer, 45.000 gemanipuleerde stemmen. 45.000 corrupte stemmen. 45.000 gekochte stemmen. Want hoe weten het toch? De VAP is master in het kopen en opkopen. In het bevorderen van corruptie. Ja? De VAP leidt mensen op om dit land te bedriegen. Daarom zeg ik, ook hier bij u, wie dan ook, NDP'er, ABOP'er, PL'er en PS'er, A20'er, je furu bepper, je furu, je mgwa-straf. Ik ben het 1000% eens met mevrouw Simons wanneer ze dat blijft herhalen, zodat mensen weten, tegen no one zodat nog komt. Want we moeten stoppen om boeven en bandieten te accommoderen. Of wanneer iemand over de schreef is gegaan, dat die ene persoon de smet legt op de hele regering. De smet legt op die hele partij. Want dat is wat de NDP is overkomen. Toch? Ik blijf erbij. Wijlen, mijn ex-voorzitter, mijn ex-erevoorzitter, mijn leider van de revolutie, mijn ex-president, mijn politieke guru Bouterse, deze Nederlander Bouterse, die er helaas niet meer tussen ons is. Maar geloof me, like Faust Don Janone, is hij hier en hij ziet dat Maku, diezelfde Maku is gebleven als toen hij in leven was. Want geloof me, meneer Krishna, Tim, no ben je eenzang en betekenen, gewoon jaren. Daarom zal ik altijd van hem blijven houden, ondanks de jamoro. En ondanks hij misschien niet altijd gelijk met me eens was, maar ik kon lekker met hem zitten en delibereren. En dat we bij babbel, dat we, weet je, totdat we eruit komen. Totdat we eruit kwamen. En waar ik het misschien niet zo had gezien, of waar hij het niet zo had gezien, daar betekent niet gewoon. Dat maakt me wel op mijn voorzitter. Dat maakt Tano me en dat maakt Mota lobeng. Zolang ik leef, Mota lobeng. En daarom zeg ik u elke dag, ik waardeer iedereen zijn of haar politieke keus. Maar laat mij mijn politieke keuze ook waarderen. Omdat ik weet waarom ik NDP'er ben. En sterker nog, waarom ik NDP'er zal blijven. Kijkt u. We hebben 5 jaar lang. Ik kan het nog misschien een beetje redden. U ook.
Maar u weet dat er mensen zijn met een beperking. U weet dat er mensen zijn die AKB ontvangen. U weet dat er mensen zijn die AOV ontvangen. Toch? Weet u hoeveel misstanden er daar zijn gebeurd? Het geld van de mensen is gewoon gestolen. Weet u hoe lang mensen geen AKB hebben ontvangen? Maar de gelden werden wel afgedragen. En geen enkel onderzoek. Maar de money door ter bestemde plekken. Meneer Krishna weet hoeveel geld er gestolen wordt wanneer de gelden in het achterland gaan. Want er is geen adequate controle. U weet dat we toch wel een aantal analfabete Surinamers hebben. En daar gaat het juist mis. Want we maken als we een vingerafdrukking of als we krabbel wansani, maar pas maar 10.000 of 15.000, weet je, als maar 3.000. Als je het bij één persoon doet, denkt u even na hoeveel bepaalde mensen in een zak stoppen als ze het met 150, 200 tot 300 tot 500 mensen doen. Per keer. Per jaar. Of per kwartaal. Per half jaar. Per jaar. Per 5 jaar. En het wordt niet onderzocht. Dan is het toch gestructureerde diefstal vanuit het ministerie. Want als minister, directeur, onderdirecteur, den geluiden kon u ter oren. Dan zal u toch moeten optreden. Heeft u de minister van Sociale Zaken? Kijkt hoeveel ministers ze daar hebben vervangen. Hebt u één minister van Sociale Zaken daar ooit horen praten? Men bestielt de mensen. Men heeft de mensen gewoon bestolen de afgelopen 5 jaar. Kijkt u de mensen met een beperking. Kijkt hoeveel keren ze zijn gaan aankloppen bij de president. Hij heeft ze straal genegeerd. Rijp Saresma Omeleze. U kent die beelden nog toch? Ja? Niet eens de mensen een waardige blik gegund. Niet eens een woord tot de mensen gesproken. Meneer, hoe heet die weer? De voorzitter van ze. Ik kan even niet op zijn naam vallen. Ja, meneer Anil Koentje Bihari. Dank u wel. Ja? Heeft toch 80 keren aan de bel getrokken. Meneer Krishna. Op financieel beleid. Kijk hoeveel malversaties van ministers van de VAP. Is er ooit iets onderzocht. Kijk hoeveel ligt bij de procureur-generaal. Om onderzocht te worden. Niks. Maar men rende wel achter een Bordeaux. Men rende wel achter de zogenaamde mensen in de diefstal van miljoenen US-dollars bij het ministerie van Financiën. U weet nog toch? Ja, men heeft zomaar een Hindoestaanse meneer in beeld gebracht. En een mevrouw Danielle Kom. Die zitten vast. U weet het nog. Maar die meneer van Kombeemark, meneer Chris Kalipdeusing, mocht wel het geld terugstorten. En hij is niet eens 1 seconde aangehouden geworden. Meneer Vijay Kerpalani, die ook betrokken was daarin. Heeft u niet gezien dat vanaf 25 mei 2020 Kerpalani duizenden hectare heeft verkocht. Overal bijna zie je Kerpalani uitbreiden. Die meneer zat bij de centrale bank. Zoveel malversaties daar. Volgens de VAP. Maar heeft meneer Robert van Trick opgesloten alles. Maar meneer Vijay Kerpalani, die prescom was vandaar. President-commissaris. Dus hij weet evenveel als de governor. Maar de governor wordt wel opgesloten omdat hij NDP'er is. En u niet. Omdat u VAP'er bent. Ziet u wat ik u zeg? Toch? Kijk hoeveel er is misgegaan in de HPSG-deal. En allerlei andere zaken. No, maar meneer Krishna. No. Laten we dit soort dingen niet doen. Laat me even ook weer terugvoeren. Als u een vraag heeft, mag u het natuurlijk stellen hoor. Mevrouw Simons gaf aan dat meneer Hoefdraad gratie zal krijgen. Indien hij terugkomt. Omdat binnen en buitenland bewezen is dat van meneer Hoefdraad gewoon een politieke vervolging is. U weet dat de internationale politieorganisatie Interpol. Men heeft alles eraan gedaan via de VAP om de organisatie Interpol aan hun zijde te krijgen voor die veroordeling, die internationale opsporingsbevel uit te vaardigen. Toch, men wilde dat opsporingsbevel laten uitvaardigen door Interpol, want zogenaamd aan het eind toch naar Interpol. Maar Interpol is niet gek. Deze internationale organisaties, meneer, ze doen hun huiswerk, net als hoe nu deze president een probleem heeft. Want alle malversaties van de verkiezingen worden door de waarnemers van de OAS hier te landen. Ze worden
echt wel gerapporteerd wordt op de juiste manier wat die mensen hebben geconstateerd. Dus wanneer mensen zich nu al op de borst lopen te kloppen van eerlijke verkiezingen. Meneer Krishna, het zijn de meest oneerlijke en waardeloze, rommelige verkiezingen in de geschiedenis van politiek Suriname. Snapt u? Ik ga u ook even wijzen, dus dat van meneer Hoefdraad. Als meneer Hoefdraad, ja, vrij wordt gesproken van alles. Want die gelooft u, maar deze mannen weten dat ze zomaar meneer Hoefdraad in een politieke hoek hebben gedrukt. Wie schuldig is, oké. Maar laten we mensen ook niet onschuldig veroordelen en beschimpen en allerlei toestanden op mensen gooien. Omdat ze toevallig niet van jouw partij zijn. Maar jouw partijmensen die nog ergere dingen hebben gedaan, die laat je vrij uitgaan. Meneer Santoki gaat ook niet vrij uit. De huidige minister van Financiën, daarom weet nog laatst bij Bakanatori, toen hij dacht om mij te moeten overbluffen. Maar ik heb hem mooi op zijn plek gezet. Ja, meneer Stanley Raghubar Singh. Die mannen weten, meneer Agaiber Singh, die eerst daar was. Ziet u, het lijkt wel een familiebedrijf. U hebt toch gezien dat mevrouw Saskia Walden, die minister was van HI toch? Ze heeft toch bedankt. En ze heeft een aantal dingen gezegd. Heeft men daarop kunnen reageren? Ze moeten durven. Ze moeten durven. Kijkt u hier. Als wij weten dat wij oppositie gaan voeren, dan moet de president alles wat wij hebben opgespaard opmaken. Pensioen, AOV, verhoging, alles. Geef de ambtenaren een extra lump sum, bos aan money. Laten die ratten met 0 beginnen. Wat een denkwijze. Nu als je alles voor ze laat, gaan ze inderdaad een beeld creëren dat de NDP het beter doet dan de VAP. Alles wat de NDP de afgelopen dagen gedaan heeft, meneer Risi, zie ik hier. Ja, het volk weet dat NDP nog boem, maar dat moet in elk geval morgen VAP. Ja, u moet kijken, dat is ook mijn voorstel. En alle auto's moeten voor spotgoedkope prijzen. Er staat hier kopen, maar ik zeg opgekocht en meegenomen worden, want Nederlands nul hier hoor. Maar even, gewoon, kijk hoor, hoe men denkt over het land, gewoon een boomkopoeserie houden. Houden deze mensen van Suriname, Migado? Snapt u? Want als jij beter bestuur hebt voorgestaan dan de NDP, beter bestuur hebt gevoerd dan de NDP, en nu de NDP plus met anderen van jou hebben gewonnen, dan moet je eerlijk en sportief zijn. En gewoon spontaan zijn om over te dragen. Dan kijkt u hoe met meneer Adin dacht te criminaliseren voor een paar kapotte computers en al dat soort dingen. Ze hadden geen poot om op te staan. Ze zijn zelfs in hoger beroep gegaan. Maar kadode, meneer Krishna. Want dat was om meneer Adin buitenspel te zetten. Kijk wat men nu met mevrouw Simons doet. Toch? Dus je moet kijken. Bouterse was niet goed, Wijnenbos was niet goed, die was niet goed, dat was niet goed. Je moet kijken, zodra iemand een hoge positie heeft binnen de NDP, dan is hij of zij niet goed. Alleen die VAP'ers zijn goed. En dat is nou wat de VAP echt wel kapot gaat maken. Gelooft u man? Wanneer ze zo doorgaan. Want weet u wat de VAP vergeet? Om de 5 jaar heb je een nieuwe generatie. Je hebt een vernieuwing in denken, in handelen, in eigenlijk zaken bekijken, zaken analyseren van de jeugdigen. Kijkt u hier, al dat geld dat gespaard is, dan ook investeer het. Dan moet zichzelf en de rest zegenen. Dus wanneer men steelt, ziet men als zichzelf zegenen. Moeten we zo werken in dit land. Meneer Krishna, als u vragen heeft, ben ik ready. Maar kijk, u weet, Milop, transparantie toch? Kijkt u, als het goed in beeld komt, dat de kijkers en luisteraars zelf lezen van, Maku heeft niet zomaar iets gezegd, zal ik nooit doen. Ik criminaliseer de VAP niet. Zij exposen zichzelf. Want dat wil zeggen, meneer Krishna, dat van die Bromtjari was altijd fake. Nep. Kijk, die andere hier. Toch? Het was nep, fake. Nu is het niet meer, we gaan het samen doen. Wow, zitting. Plotseling moet je kijken, al die lelijke dingen die men op Facebook zet van Kafries en weet ik veel. Kijk, iemand heeft het zo mooi gezegd, dit is de ware aard van de VAP. Toch? En dan zeg ik, ga ik verder om niet te zeggen, de totale VAP echt niet. Gelukkig niet. Want ik ken VAP'ers
Ze zijn echte VAP'ers, meneer Krishna. Maar ze denken niet zo. Weet u bij hoeveel VAP'ers ik, Maku, de afgelopen 5 jaar gewoon thuis ging en ik van Begwin naar 3 naar gewoon. En ik zal nooit bang zijn. Weet u waarom? Omdat zo weet hoe ik denk. Zo weten dat ik, if NDP fout moet takken gewoon. En ze weten dat ik altijd van ze ben blijven houden. Ik kijk nooit van, nou, je bent Hindustan. Nee, je bent Surinamer. En laten wij ophouden om te blijven denken in enge hokjes. In plaats van dit, want dit heeft de VAP gecreëerd de afgelopen 5 jaar hoor. Bouters heeft het vanaf 1980 zo gemaakt. Die hechte eenheid onder alle bevolkingsgroepen. Vanaf de VAP in 2020 is gekomen, is het 2020 dit, 2021 dit, 2022 dit, 2023 dit, 2024 dit en 2025 dit. Echt waar. We moeten dit niet meer hebben. We moeten dit hebben, meneer Krishna. De Hindustan moet zich lekker voelen in Suriname. De Creool moet zich lekker voelen in Suriname. De Chinees moet zich lekker voelen in Suriname. De Javaan moet zich lekker voelen in Suriname. De Indiaan moet zich lekker voelen in Suriname. De Boeroe, de Dogala, iedereen, zelfs die buitenlanders, die Cubaan, die Venezolaan, die Haitiaan, you name it, moet zich lekker voelen in Suriname. De toeristen moeten zich lekker en veilig voelen in Suriname. Toch? Daarom pleit ik voor een keiharde aanpak van de misdaad door de nieuwe regering. No nonsense. Keihard neersabelen de criminaliteit. Ja? Mensen moeten weten dat we moeten gaan aanpakken. En daarom sta ik 1000% achter mevrouw Simons. Suma Furu, ongeacht wie Sumaning, Imsroto. Het moet afgelopen zijn met dat boevengedrag. Dat mensen denken van, eigenlijk komt Longotro minister, DC, directeur, onderdirecteur, assembleelid Fukango Furu. Nee. Want heel veel mensen hebben de afgelopen decennia de politiek gezien als de springplank naar succes. Werk voor land en volk. Dat moet je beginnen te doen. Want je verdient meer dan de normale burger. Goroko echt ja burger. Meneer Krishna, ik luister naar u als u vragen hebt. Want van mijn zijde wil ik de kijkers en luisteraars bedanken. Maar als u vragen heeft, dan als u nog een paar vragen heeft, geef ik ze volgaarne een antwoord daarop. Ik heb maar 1 vraag, meneer Maku. Jawel. En dat is nu dat we gaan een andere samenwerking tegen. Van je Shitak Owaka. En denkt u wel dat het goed zal komen met Suriname? Absoluut. Absoluut. Gelooft u me, als de 6 partijen zich houden aan gemaakte afspraken, elke dag tegen Godong, tegen de editap den koers van Masaragado, je hebt me met me doen aan boeroko die Sernang. Die mama Sernang, naar de chief Sernang. Want het gaat niet meer om mij. Het gaat niet meer om mijn achterban. Maar het gaat om mama Sernang en de Peking voor mama Sernang. Gelooft u me, dan komt het zeker goed. Ons hart op de juiste plek hebben, om het juiste werk om de juiste mensen te plaatsen, om de juiste job te doen in het belang van land en volk. Dan komt het zeker goed. Want je mag duizenden titels voor en achter je naam hebben. Als jij je hart niet op de juiste plek hebt voor land en volk, komt het nooit goed. Lieve luisteraars, kijkers, luisteraars, Maku groet. Het was een waar genoegen om weer met meneer Krishna van Kulturu TV te zitten. Directie Kulturu TV Nationaal en Internationaal, bedankt voor de geboden gelegenheid aan mij. En de kijkers en luisteraars, ik dank jullie allemaal. Zij die mij een warm hart toedragen, dank u wel. Zij die misschien nog een beetje sceptisch staan tegenover wat ik hier zeg, u ook bedankt, want ook jullie commentaren, negatief of wat dan ook, neem ik mee, want dat is democratie. En dat houdt mij scherp. Alleen zeg ik, don't look at the messenger. Try to listen to the message. Dank u wel. Uhorus revi, unogwa probleem. No jugu den scouten, no weer den scouten ede. Politiemensen, militairen, al de gewapende machten. Een grote big up voor jullie werk dat jullie hebben gedaan. Tijdens en na de verkiezingen.
En voor dit moment zeg ik via mooie woorden die niet waar zijn en ware woorden die niet mooi zijn. Tot een volgende keer. Salut. Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. Ben jij een gedupeerde van de toeslagenaffaire, ouder, kind of ex-partner? Ga dan naar stichtingherstel.nl. Herstel met dubbel L. Met Stichting Herstel kom je er wel. Mr. Pebble Finger.